Naar aanleiding van het feit dat ik 8 uur de tijd kreeg om gebruik te maken van het 90-10 medbed, heb ik hier een verslagje. Ik heb het in porties gedaan. Eerste stuk 2,5 uur. Tweede stuk aan het einde van de dag nog eens 2 uur. En het derde stuk de volgende dag. Het was even nadenken van hoe ga ik het aanpakken. Specifieke vraag stellen. Dat vond ik best wel lastig. Dus mijn eerste ervaring is, ik ga lekker liggen. Ik geef opdracht aan het medbed om mij te scannen. Kijk maar eens wat er gaande is in dat lichaam. Leek mij een goed idee. Goed, ik weet natuurlijk niet wat er uit zo'n scanning komt, maar die 2 uur is een scan gemaakt. De tweede deel van mijn 2 uur heb ik een verzoek gedaan. Het verzoek was in dat geval, kun je een heling voor mij doen daar waar mijn lichaam dat het hardst nodig heeft? Dat is ook niet duidelijk, maar ik vond het wel belangrijk. Want als er ergens iets in mijn lichaam gebeurt en het kan geheeld worden, heb ik dat heel graag. Voordat ik het zelf ga merken en het misschien uit de hand loopt. Dus het was een aparte benadering, maar daar is puur vol vertrouwen dat er iets moois gaat gebeuren. Dan ga ik over naar het derde gedeelte, wat meer te controleren was. Mijn derde experiment. Mijn opdracht aan het medbed was, wil je mijn wervelkolom uitbalanceren en in lijn brengen? En dat naar aanleiding van het feit dat ik een jaar geleden mijn rug gebroken heb en daar erg veel pijn en ongemak van heb. En mijn hele wervelkolom, inclusief bekken, uit balans is en nog steeds is. Dus een beetje balanceren en een mooie rechte lijn, waardoor er minder pijn is, zou heel fijn zijn. En waardoor ik minder stijf ben. Dus ik hoopte daar zeker wel op, ja. Ik ben aan mijn uitermate rustige projectje begonnen. We lekker gaan liggen. En nu gebeurde er dus iets wat ik voor het eerst in mijn leven ervaar. Ik lig, ik raak in een droomtoestand. En het was alsof mijn lichaam heel groot, echt expandeerde op een speciale manier, ergens boven mij in de ruimte was. En ik keek naar die ruimte, ik keek naar mijzelf in die ruimte, het lichaam in ieder geval in die ruimte. En het voelde alsof uit die ruimte, alsof dat ook een helingsproces was. Nou, dat heeft een aantal uurtjes geduurd. En dat was gewoon een hele mooie droom, zeg ik, want zo kan ik het beste omschrijven. Na afloop kon ik gewoon lekker opstaan en voelde me prima. Ik was wel even heel duizelig. Ik was echt even heel draaierig, want ik keek op mijn telefoon en zag gewoon alles draaien. Maar na een minuut of 5 was dat weg en was het weer heel rustig in mijn hoofd en ging alles oké. Ik kon niet direct verschil merken, maar de volgende dag, toen kwam ik erachter dat ik eigenlijk veel ontspannender bewoog en dat er een pijn die ik gewoon door te zitten in een stoel had, een stuk minder was geworden. En ik dacht, wauw, dat is mooi. Ik wilde dit graag, maar dat het ook gebeurt, blijft nog steeds een grote verrassing. Dus er was echt verbetering, er was een verzachting van mijn pijn en er was gewoon iets meer bewegingsvrijheid, waardoor ik me dus al een stuk beter voelde. Ik kan alleen maar zeggen, dank je wel daarvoor. Dit was heel mooi en heel fijn.